Het binnen spannende dagen voor alle meisken die de briedende zeeërnen in de oude veen volgen. De aaien liggen er nou meer als een moanne in. En dat betekent dat er elk moment jongen uitkroepen kunnen. Hoe volle dat er krijgt binnen, dat blijft een verrassing. We denken 1 of 2. En ik heb een beetje de hoop op 2, maar zeker wie dat doen we. Want we kunnen net maar de camera in het nest hebben. Want dat wie te lastig om een camera zat te plaatsen, dat wie te gevaarlijk voor de klimmer. Veenstra kan dus alleen in de gaten houden of de vogels op het nest zitten. Hij had het gevoel dat komende nacht al een jong uit het aai kroepen zal. Dat is waarschijnlijk net goed op camera te zien, maar wel aan het gedrag van de ouden. Ik neem aan dat er na een dag of zo dat er wel komt dat er prooi aangebracht wordt en dan moet het jong voerd worden. Dus zal de man zal het prooi brengen, de vrouw die zal dat uit elkaar scoren en voeren aan het jong. En dat moeten wij zien kennen. Want net of het jong zorgen, maar de bewegingen dat het aas naar het jong gebracht wordt, dat zullen wij zien. Dus dan weten we het echt zeker. Oral Wiekelien zie je de schrik er nog goed in bij de vogelleefhouders. Doe wie je op de camera bij het nest een drone te zien. Die drone versteurde de briedende zeeëren en de vogels krok er bot van. Achtervolgde de drone zelfs de zeeaarden nog. Nou ja, dat zijn acties, dat ken natuurlijk net. Wij willen dan heel graag dat deze mensen of personen die dit dingen hebben, meldbuis en dan kunnen wij even uitlezen dat dit echt net kan. Want dit is echt eigenlijk gewoon een waardeloze actie. Het liep het nou gelukkig weer goed te gaan met de zeeërnen. De vogels binnen haast continu bij het nest te vinden. Het is nou wachtje op het eerste jong. En dat zou wel heel bijzonder wezen. Nou ja, voor de camera in Nederland is dit volgens mij nog nooit zo van tegenbij bijzonder. Dat is gewoon uniek. He, dat is prachtig. En het is ook prachtig dat we het zo zien kennen, toch? Daar is net een droom voor nodig.